En dat wantaki you ready bakka. Dat we biggen bar vanaf post 0. De markt, Wall Street, post 1. MSD, zij zit afverkeer. Bikers unit in de stad. De bus, pick-up truck en taxichauffeurs. Personeel van alle grote en kleine handelszaken. De comité-dekkelisten. Sta subscribe. Tap een YouTube channel. En volg een Facebook page. Voor Dekkologisch bekeken. With this. Na het Dekkoloog. Afgestudeerd van Dekkologisch faculteit. Gespecialiseerd in die dekkologische wetenschappen. Master in dekkologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek. En dan im gebereken dat nono de atori taxibedrijf helemaal van alle kanten. Iedereen had er wat over te zeggen. Agerslik atori voor een bauxite sector die op belanden in een bauxite en een box gewoon ring. Want box it ring, de mo box abraptori. Want de verschillende meningen zijn verdeeld. Want u bent tegen Jugba. Dat na biggie boto in groen jari. Want alle structuren, mensen die nieuwsgierig en ingelicht, niet opgelicht, ingelicht wilden worden over deze kwestie. Arki Boonsa met taxibedrijf, die waren aanwezig in Groenjari om het te horen van de ex-minister van Natuurlijke Hulpbronnen, de langste onder de dwergen, Gregory Rusland, en El Fene, de erevoorzitter voor de Nationale Partij voor de Stabiliteit. Ja, NPS, paraat, zo. Je leest tekening en Volvo. Naar zeggen voor de voorzitter van de presidentiële commissie. Big deal. Me hebben over Dilip Sarju. Dama vindt ik na aan november die we taxibedrijf, ja, de bauxite sector komt dit in een film. Nee, na sinds 2008 de mij zing Yandana da kondre a bauxite sector de I go moxie na deng. I don't know na ala lebe shoma de so wak. Dus a bauxite stref control waka man. Want a waka gwe baka pa bek mopo Yandana da horing. Wakina na daarom de man bewe dragen man paki ina suripop. Nee, ano daarom mama Arki. Si luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Naar zeggen van Dilip Sarju, de voorzitter van de presidentiële commissie, dan eigenlijk oppositie het doen geloven alsof het de schuld is van deze regering dat eigenlijk heer Torif Alcoa Suralco de koef kafiseert en a bauxite nanga a her aluin ar de industrie tak novos a kontede in a kino, maar naar zeggen voor big deal. Dilip Sarju, dan sinds 2008 de a bauxite sector dede en de uitvaart vindt juist nu pas plaats, maar dat nou een tak naar regering die spreekt aan moord zo. En in groen jari, groen, ano asibere wan groen, maar in groen jari dat tortak boom, want naar zeggen voor Elfene, dan lijkt het wel die ene pokoe van Shaggy, who killed the bauxite sector, it wasn't me, who did the thing to the koers, it wasn't me, who went, okay, Alassana, it wasn't me. Naar zeggen voor Elfene, de ex-president, tevens de erevoorzitter voor de Nengre Praat Soep, Nationale Partij voor de Stap, ja, NPS me bedoel, dan is het weer een streek. Een streek met lage saliwan, erg laag aan de grond. Tak de man, tak it wasn't me, tak nooit zijn zij het. Dus na zeggen voor Elfene, dan lijkt het wel het bekend anomie spelletje. Sumat borokasani anomie. Suma anomie tegik batak anomie yara you ellendeling you. Zo. We lezen tekening en Volvo. Naar zeggen voor Elfene, de ex-president, dat man brokken gu, met kon Volvo, dat eigenlijk
toen der tijd dat we lotra deal ben de gaande en dat eigenlijk Alcoa beschik de man bekahal moro voordelen uit want tramijn die de man bo start op elders en daarom ik de no taekwondo godoro maar na zeggen voor big deal op Sarju dat eigenlijk a bauxite sector a aluit arde sector dit is sinds 2008 yandana da country a bauxite go pre asamoxinanga je lasertekeningen Volvo tapadek. En we tegen dat ik moet let op zij gebeurt in haar buurt. Want kijk, wie in zijn eigen tuintje weet. Kom op, udoepje flink. Wie in zijn eigen tuintje weet. Die heeft een scherpe houwer. Nee, die ziet het onkruid van een ander niet. Maar soms im luku abraskotu buurman. Want if buurman a plas voor udeloso, de ka abraskotu komit jutu. Wel im geberekem taki. De mas kreki a buschauffeur. Suma i denk me bedoel. Nee, ano maro. Ook to ano talash. Nee, ano asago. De mas kreki wan buschauffeur en a man burja so dus danig. Koko ano you know, no. Arki suma me bedoel no. So. Wel, im gebreken, hij was oud buschauffeur. Maar hij is nu de president van Venezuela. Wel, eigenlijk de man pleegt een drone-aanslag of een poging tot een drone-aanslag. En if je look at filmpje voor alle de man van man. Ik heb het over de guard voor een president. Loon beveilig een president dat met actie misrefi eerlijk. Stel je voor. Stel je voor dat. Nee, laat lekker kono tak zo. Jong, kan dit de long wel die boot. Nee, maar de ernstig im geberekend dat lijfwachten zijn getraind om hun eigen lichaam als schild te gebruiken bij een eventuele aanval op de president. Zoals dat zo zal gebeuren in Suriname, vraagteken, dubbele punt. Maar na een mislukte aanslag op het leven volgens mij van de president van Venezuela, dat zijn er 6 arrestaties uitgevoerd. En volgens bronnen, dat volgens mij heeft een minister voor Binnenlandse Zaken de betrokken. Maar de zaak is in onderzoek, dus als het gebeurt in abitief dus om oppo en de abraskotu. Look even udulo so no konja tu. Je leest tekeningen Volvo. Tapadek. En more money. Want Alasama wani more money. Alasama wan more money. Ook to CLO wan kisun sing morlof fu a sentiment. Dekke Willem sing. Dat wil zeggen, ook de leden van CLO willen meer geld, want de man van Luku heeft alatra maik mopo uit afisho. Waarom blijven wij alleen in die fisho? Tefkaba na uno edede inakino sowieso. Arki si. Luister, hoor, kijk, begrijp en verstaan. Michael zonder zijn kin. Nee. Michael miste zijn kin. Nee. Wat was het eigenlijk? Ja, onder voorstel voor CLO, maar hij was minister. Maar bij tante pa ook of Juliana Straat daarbij. Cijfer. Michael Miskin informeert alle leden die lid zijn van de CLO die aanwezig waren dat er 600 SRD worden ingecorporeerd in a salaris, maar kort bakarati, want tra voorstel condorati, dat de mou kisun sing, want 15% loonsverhoging tussen nu en gelijk, nee, nu ook komen te wanen, tot december, dat is bij de mou taxibedrijf en Luku van de Rescan City Center, en in januari 2019, dat de rest voor assentiment bo komen te wanen, want afhankelijk hadden ze gevraagd naar een 25% loonscorrectie. Want ze zijn chagrijnig, want ze werken al niet en hun loon dat vinden ze. Isabiluku, als ze nou wintiwai lantipai. Is dat vast aan ook bijna kondriat. Dus nee, die ambtenaren zijn de hardst werkende groep in Suriname en ze verdienen het beter. De vindt dat nee, niet dat ze in een streelibi zijn met die leerkrachten, want je kent Bensi man, toch Bensi 6, Bensi was een streelibi wineteri. Strelibi winete. Dus in elkaar nee was strelibi. Maar naar zeggen voor de CLO-leden dat if de leerkracht kies van herwaardering, dat de schrijf van kies van herwaardering toe. Want ook vast even moeten ze worden gewaardeerd zijn. Zijn aan regering dus zo boem. Alleen die leerkrachten van de Kaikuzi school zijn goed nog zo. We arki. Zie, luister, hoor.
kijk, begrijp en verstaan. Naar zeggen van de CLO-leden, dat de man verwerpt aan 15% loonsverhoging en tak nee, de mij kraken aan hoofdbestuur voor CLO en Bakka, voor onderhandel, niet agressief, maar atibrong, maar met positieve agressie. Want de man taxen zijn chagrijnig, want ze werken al niet en hun loon, dat vinden ze. Je leest tekeningen vol voor. Tapadek. And every day he's reshuffling, he's gonna be reshuffling. Yes, he's reshuffling, he's gonna be reshuffling. He is going to be reshuffling. Geen ministers ublo rustig, want omes maar bij actie is Ben geschopt. Welke Ben bedoel je, Mario? Rustig even, want we onderzoeken zaak. Want tapa social media, dat ben kon vernemen dat waarschijnlijk Ben is geschopt. Wie? Ik heb het over de minister Ben Schop. Is hij er nog of wordt hij op de schopstoel gezet om geschopt te worden zonder Ben? Is hij Ben 10 of no longer Ben de mens? We arki zie, luister, begrijp, kijk, hoor en verstaan. Nou met Noah Enkri, broeiadores, commodores, inatoris, want ik zeg jullie vaak, wachten jullie op die formele informatie. Isabi toch? No mex ma kon kuku keke na you yesi voor de dal van niemen. Zet dat timing belt, hara handrem, zet die auto in park, lay back en relax en wacht op die formele informatie van die formele instituten. Zo, we arki sa wel de zeker. Im geberekend dat naar zeggen van de minister van RO. Die kan, ja hij kan het, daarom heet hij die kan. Dan mij begin melden you dat binnenkort want ching reshuffling ik kom te wanen in a DC-korps. Want baka die ubeko Jeremiakba tak meneer Finisi. Sami be mid last na Fina Bank. Van mango op een aparte rekening. Die a DC money. Want isabu a DNA rekening. Maar volgens mij is dit speciaal voor DNA. En indien hij in slaap is gevallen. Dan maar we kunnen. Die jongen. Look heeft de man. Hebben ze gestort. Wacht die. Maar ter voorkoming daarvan. Dan maar op een slapende rekening. Nee. Mensen bij de bank, helpen jullie me even. Wat is een slapende rekening? Is, nee, want ik denk dat kan de meneer Finisi op een slapende rekening ingevallen in slaap valt, die dag waarop er gestort is, dat het geld toch op die rekening. Nee. Zie, ik heb me laten informeren, niet dat is een slapende rekening. Nee, zo. Nee, maar ik ben niet meneer Finisi, ik moet straks zeggen, DC Finisi. Want hoe ben ik Jeremia Akbar en het assembleelid Frederik Finisi, a.k.a. SKS, slaapkindje slaap in DNA. Hij verwisselt zijn DNA-positie voor een DC's positie. Maar hoe de rustig, want Miranda bij Jeremia Batori. Maar zet dat timing belt en wacht die officiële aankondiging. Maar naar zeggen voor minister die kan van RO aan een ruwe ossen met bedoel naar regionale ontwikkeling. Dan man men is bezig de administratieve formaliteiten af te ronden. Rond de tafel Boerenus commit 100%. Dat een hele meneer voor de tweede keer zijn er ezelig... Zijn er excellentie Desiree Delano Bouterse wanneer hij zo ver is dat Massa Godder te over voor verricht de formele handelingen en dat we Jeremia stuivertje verwisselen. Wie waar komt, wie is erbij, wie komt eruit, wie gaat nooit meer daar zijn. En zei toch, dus dat hem stel op, want in a DC korps naar binnenkort, every day they be reshuffling, yes, they'll be reshuffling. Je leest tekening en volvo. Tap. Padek. En ik ben de golden edition voor Suripop. Nee, serieus. Met nadruk op het woord golden. Je zei toch? Nee, no. Mario, no, Mario. Stop. Nee, man. Look hoe je. Nee, mensen met tegen want Mario. Mario, tegen me dat. Even. Nee, als dat onmogelijk. Vijf bedoel, maar weer een pakje dat Safi CB. Dat gewoon. Oh, de barga man, go to buy. Nee, man, houd toch op. Nee, look nou. Ube op Suripop. En het was een werkelijke gala-avond, Isabi toch. Iedereen helemaal uitgedost. Boegroe, burgers was erbij. Kleine wasjes, grote wasjes. Douche in je wasmachine. Kenny be the greatest. Isabi toch,
Dankzij wanneer man nou artiest aan druk als stempel over de hele wereld. Denise Jana. Denise man. Ik bedoel kijk hem kreeg onrust. Rust, nee maar heeft taxi binnen. Wat of de jong boy look dat. Mijn god man. De man zing jazz gelijk. De man zing ass. Ik bedoel. De man zing jazz gelijk. Toen je begrepen zou je taxibedrijf. Zo. Maar unawan tafa ba nee dat dus ik gebruik die meer hier verklaring van zingen dan kom begreep dat unawan tafa we hebben geen enkele andere manier en ook onze eigen award-winner was erbij. Dameru, isabi toch fugia Milo, Miro, Sune, die ernstig om de one apoku dat score hit internationaal. Maar alle contestanten, componisten, artiesten, atleten en alle zingers en zangeressen die hebben meegezongen en mee hebben gedaan. Gefeliciteerd, want het was een gala-avond van je welste. Wel, jammer genoeg, Uko Jeremia. Tak omes maar die go luku a Suripop. Want ik ben optreden in Suripop. Ik ben op de King of Pop en de King of Suripop. Ik zou toch Sammy Day van zijn lezer tekening zou een taxibedrijf. Maar bepaalde sma die go luku a gala avond die ze moesten terugkomen om volgens mij een telefoon te pakken en te kijken wie van auto's thuis ze kunnen bereiken om een batterij, een accu te kopen. Want terwijl ik go luku Suripop, je go luku deze dag, iwagi per dof, niet aan het dof aan een lid schrijf voor de waarom, omdat uw auto accu er niet is, jongens. Sang. Je leest tekening en Volvo. Tapadek. En Yusref Shah filmpje. Er is veel erover gesproken. As een circulair. Tak naar de man of Lord. The God of the gods. Wat die suma evangeliseerde jongens disi. Want voor smatakoevering. Wie zijn het? Wie zijn deze Rembo-valisten? En temtak Rembo-valisten. Dat je naar decologisch faculteit. Je volgt een opleiding decologie. Dat je maar lei af samen bedoel. Temitak wa Rembo-valist. Een Rembo-evangelist. Dan wat ik aan mijn taille edelijk Rembo. En dan mijn predikelijk Rembo. Met alle krachttermelijk Rembo. Jongens, zang haar ingewande boeru. Lek Rembo. In de naam van Jezus. Jongens, maar zeep zijn na. Direct me denk aan poku die Naya Bingi. Besingi over alles kan in de naam van Jezus. Haar ingewanden in de naam van Jezus. Kosisma in de naam van Jezus. Rigeranga rasta in de naam van Jezus. Me God is volgens mij. Aan een spotter eerlijk hè. Dus stel je voor dat Jezus ben kiezen a day dat voor waka in zijn naam. Boy. Me denk aan maar moet ik een taxi op de man. Nou serieus, maar ik scha filmpje. Nee, even eerlijk, Yushi a filmpje voor de Rambo-valisten. Wel, im geberekend tak baka die Jeremia tak waarschijnlijk na abulbewuste Clyde Fortalis te trekken aan de bal. Een sap heeft na dati. Maar agerlijk optreden komen te wanen in Atori. Waarbij de politie heeft ingegrepen tegen een groep van profeten die bij Times Mall daar... Maar zij zanga jeugd naar Times Mall eigenlijk, jongen. Dus volgens mij, wat is het slagingspercentage van Times Mall? Want im geberekend taki, de haikisi mooi boy, de zonen voor Hermanda, voor politiecentrum, de hou 5 jonge predikanten aan. Het gaat hier om ZR, 30 jaar, VB, 29 jaar, KA, 20 jaar, PZ, psychiatrisch ziekenhuis, no? Oh nee. PZ, 20 jaar. En KS 17 jaar. Zaterdag zijn ze aangehouden. Want ik berekend dat ik ben dena foto naar Frank Greenlight. Dat berekend dat nee. Koluku even mitanga de Rambo-valisten. De Rambo-evangelisten. Maar na zeggen voor inspecteur Lloyd Tolut, resortscommandant voor Centrum, dat man bevestigt dat op 3 augustus, ja dat was vrijdag volgens mij, want zaterdag bij de vloek ook bij even China Eastern de man, maar nee, vanaf 3 augustus, dat Torbige praat dat de filmpjes is circulair, waarbij 5 jonge mannen, die zeggen bekeerd te zijn door iemand via het internet, maar zomaar bekeer je via internet, jongens, zo, het gaat om een man die in Amerika woonachtig is, en dat maar evangeliseert
boy via internet. Maar volgens mij hadden ze niet zo'n goede internetconnectie. Volgens mij, internet bij flikker. Met geloof ko erg flikkerend over in de ma hersenpan. If je verstaan, ze bedoelt toch zo. Maar im gebreken. Tak dappen in de filmpjes was duidelijk te zien. Tak na alles betel in de naam van Jezus. Haar ingewande poer in de naam van Jekos Umasma in de naam. Dus volgens mij, dus Jezus zegt me kwam churi. Maar dingen zegt, de eerste keer. Ik wil elkaar niet in notorio, jongens. Ik sta er maar, jongens. Zo. Wel, im gebreken taki. Baka die de haiki si mooi boy. De zonen voor Herman dat kon filmpje loeken en desrefs kreki. Want me denk tak wel of den sko toe naar christen. En ze gaan ook naar de kerk. Isabi misschien zeggen, Asgard die jongens van de kerk. Maar ze weten duidelijk dat is niet gebeurd in de naam van Jezus. Zo. Je leest tekening en volvo. Wel, het vijftal is aangehouden door de politie, opgebracht voor verhoor en dat de man accidenteel, maar zeep zangen we nu eigenlijk, wie heeft jullie geëvangeliseerd? Want de man begin blader, de man lukt de machi, het boek van Thomas, het boek van Matthäus, dus bijna alle den discipelen op een boek, maar de man blader lukt alle den boeken, de man Chinoa zei het boek van Rambo, is dat toch? Wat een bijbelsboek dat hij nog daar, een paragraaf voor bijbel, en dan volgens Rambo vers 1, vers 2, nee, maar de boy besap alle de vers uit het hoofd, dat shameless woman, wa uma zonder sheng, wa predikant zonder sheng, is ook porga doneng, dat de nobeleza tekening en volvo zo. Wel, in gebreken na verhoor zijn ze heen gezonden en met ernstige afspraken met de politie, dat volgens mij de man mag evangeliseren in het openbaar morgen zo. Dus de Rambo-evangelisten waren aangehouden, maar zijn nu weer op vrije voeten. Dus ouders, even motakken naar de ouders. Let op uw kinderen wanneer ze op het internet zijn. Want dadelijk worden ze ook geëvangeliseerd door deze Rambo-valisten. In de naam van Jezus. Tapadek. En dan even me melden alle den dekkelisten. Ze volgen een decologie, een programma die ze bestaan voorjarig hier op SCCN. Ik kan volgen op YouTube, op YouTube page Decologisch bekeken. En ook op Facebook page voor Decologisch bekeken. Ik kan volgen alle de latest updates. Maar van deze plaats uit dat me melden alle de dekkelisten. Taki a stichting Bibliotheek Suriname. De man voor Seros. Ja, Decoloog en de Decoloog. Een programma Tapadek win a Carlos Linger Grand Tangi Award voor het beste informatieve programma in het jaar 2018. Hey, rustig zijn. Dus wacht die oan, mim weer one brandje go to stand to voor take me award. Oh nee, hoe de rustig, nee. In congreshal, dan ube abi, een voorleescontest voor de jongeren. Ik was erg onder de indruk van de vertelkunst, leeskunst, voordrachtkunst van de jongeren die daar konden lezen. Isabito en dat je Shifa Sanego dat verhaal zo boeiend mogelijk vertellen. En ja, het was mooi om te zien. Ik was zelfs aanwezig daar. En de winnaar voorleeskampioen werd Jaswin Tewari. Hij komt helemaal uit Nikeri. En Amas leest zodanig toch dat bijna je kreeg groeilichaam. Laat me netjes praten. Groeilichaam, grootskinders. Hij nam je helemaal mee in dat verhaal. Dus bijna is gewoon een heerzaal stil. Is dat toch zo? Maar me geeft dus mee aan alle jongeren. Lezen is het geheim om meer kennis op te doen. Want een man kan roof je en gwanga je goed keti tek jezelf. Maar wat je hebt gelezen en in je hoofd zit, dat kan niemand je wat beroven. Zo. Je leest haar tekening en volvo. En alle dekkelisten over de hele wereld gefeliciteerd. Tapadek, beste informatief programma in het jaar 2017. Het Carlos Linger Grand Tangi Award, zesso. Gefeliciteerd, dekkelisten. Tapadek. En na zeggen voor Tante Rut. Ik heb het over Rut Weidenbos, de ex-ondervoorzitter van het hoogste college van staat. Dat zegt ze dat er eigenlijk nu wat moet gebeuren. Want ze hecht heel weinig waarde aan de opmerking van de NDP-fractieleider André Meshikaba van de
André Missikabaya, zo heet die man van de NDP, aan mij geeft aan dat een Paranam raffinaderij, die momenteel wordt ontmanteld, dat men daar illegaal bezig is. Wel naar zeggen voor tante Rut Weidenbos, dat is zij niet ervan overtuigd dat een parlementariër dat hij de ernstig en serieus om een motie aan te nemen waarbij ze iets doen tegen deze illegaliteit. Stel je voor. Nee, even serieus. Stel je voor dat een inspecteur voor corona. Mario, wat is inspecteur voor corona? Je dat sabi. Oké, stel je voor dat een inspecteur voor corona bokon tegi taki. Oh boy, volgens mij na ogen dik dat pete kasanjere. Mam doe af dat zijn ogen dik. Maar je na inspecteur. Dat je doe niks. Oh, maar dat zijn een taxibedrijf full tank. Zo, je leest haar tekening en valvoer. Dus naar zeggen voor tante Rut Weidenbos, dat geeft aan dat het DNA, de Nationale Assemblée, het grootste college van staat, eigenlijk aher koma kandra voor me the people dat pe moest take one motie en let me see your motion. Nee, dem konen een formeel standpunt in een alcoa kwestie, want het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Dat een uitvoerende macht een pot aan volksvertegenwoordiging gewoon buitenspel. Lik de man tak tuin, jij bent spek en bonen. Jij leest haar tekening en volvo. Tapadek. En Kaikusi van 0 naar 61. En dan staan dat hoor wat los maar bezig. Trouwens, tak hiep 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 applaus. Nee, mijn god, nee, die kinderen hebben ze zeggen. Hé, maar wacht, stop. Stop even. Kies ons revi. 100% afgewezen vorig jaar. Toch? Oké. Tenzij de maar jaagje waren aan toefding die een beetje ouder zijn dan die leerkracht volgens mij. Dan maakt 100% van die klas, die even eerlijk is eerlijk, dat examen voor de tweede keer. Dus dat fout op bij een slag. Nee, ik hoorde eerlijk aan schrijven, ja. Maar in gebreken taki, ik feliciteer alle studenten van alle scholen die geslaagd zijn. Dus dans als je over bent, spring als je over bent. Hey, gefeliciteerd als je bent geslaagd. Dan word je niet geplaagd. Maar in gebreken tak, kai Kusi school. Sa vorig jaar bij score record en bekies internationale bekendheid. Dan een 0% geslaagde. Wel, dit jaar hebben ze 61%. Dus volgens mij, dan de sem onbevoegde leerkracht, dan docent. Weet die Prinses Fiona. Zeg je dat nou? Ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je EG-programma. Tapadek.